Curry rice. Ano, paano rice? Alsjeblieft. Binanang nagtutarmimaos, tintang kita tentele, abon tak mindinos. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Usted disfrutanaste, Santa, canta, canta, cada dona tu aspere. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Fijne makerdag, Lucia. Oh, hoi Wout. Jij ook hè? Wat ben je aan het doen? Ik ga naar professor Van Tas. Ik leid het Makerdagconcert dit jaar. Wauw. Dit concert wordt het mooiste deel van Makerdag. Pero es top. Duna. Eli. Kenta Eli. Amo na bem. Honda. Katra e popchi. E trado di e popci, sì. E te traga tu e popci nang. E kiko e popci nang taaspe. Kumaran. Todos contentos. Assim mauro. Jonathan. Todos contentos. Abli? Todos contentos. Ze willen Eli wat geven. Omdat ze blij zijn met Eli. Staat er comprender? Oh, Shani.
God heeft ons ook iets gegeven vanuit zijn hart. Deus também de nós algo por isso. Niemand? Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Wat is dat? Oké. Igual.